Elke dag gaat maar voorbij, net zoals een ander. Opstaan weg toe huis toe, niks mag veranderen. Totdat er eendag iets gebeurt, wat je wereld aan stukken skeert. Ken je dan die man van Golgotha? Ken jij die man van Golgotha? Die een wat jou lasten kon dragen. Ken jij zijn naam? Ken jij zijn stem? Als je voor je staat, zal jij omkeren. Ken jij dan die man van Golgotha?